In de keren van het converseren geeft zij geen geluid. De kaars die haar gezicht van onder zachtjes belicht, nu bijna uit. Het bierglas in haar linkerhand leeggedronken. Ik luister. Blijf zoekende naar haar verborgen klanken, waarop zij zal bedanken en beweren dat er niets meer te delen valt. Niets meer dan de alledaagse dingen. Van haar pupillen glimmend groot naar haar neergeslagen blik. Ik knik. Ik wil het je graag uitleggen. Waar zal ik beginnen? Het opstaan gaat in duisternis en langer wakker is langer licht. Ze weet haar zijn te doen verbloemen door de manier waarop ze kijkt. Soms vragen of het klopt dat ze wat verdrietig lijkt. Klopt dat? Waarna ze haar verschijning ervaren doet als falen. Met haar uitstraling voorkomt ze graag dat men verhaal bij haar komt halen, omdat het verhaal dat zij te delen heeft voor de meesten niet bestaat. Het gaat, zal ze je zeggen, als reactie op jouw praten. Ze zal haar mondhoeken iets opkrullen, het daarbij laten, iets nieuws verzinnen. Ik wil het je graag uitleggen, waar zal ik beginnen? Het zijn de zinnen die wij niet horen kunnen, die haar de diepte in doen trekken. De zinnen uit haar binnenste, de zinnen in haar hoofd. Ik ben zo somber. Niemand die haar gelooft, het gaat goed. Ze is veel buiten, ze slikt haar pillen, ze heeft mensen die haar helpen willen. Ze slaapt, doucht, eet, ze heeft dagen dat ze optreedt. Ze is een Nederlandse burger met Nederlandse rechten, ze veegt haar tranen weg. Haar tranen, haar vechten, veegt ze weg. Ze veegt haar tranen en haar vechten weg. Haar tranen, haar vechten, haar traangevechten houdt zij voor zichzelf, houdt zij binnen. Ik wil het je graag uitleggen, waar zal ik beginnen? Soms als de zon schijnt in haar ogen. Soms als de zon schijnt op haar huid. Ook als de zon schijnt, komt zij het donker niet uit. En mensen praten over haar. Althans, dat is wat zij denkt te weten. De realiteit lijkt vergeten. Zij begrijpt alles. Iedereen. Dat nachten langer duren. Dat het leven kort is. Dat mensen snel veranderen. Dat dagen nergens overgaan. Dat het verhaal dat zij te delen heeft voor niemand zal bestaan. Dat je ook samen eenzaam bent. Dat je vertrouwen niet kunt winnen. Ik wil het je graag uitleggen, maar waar zal ik beginnen?